Morgen wordt de staat der Nederlanden besproken in de algemene beschouwingen in de Tweede Kamer. Dat gebeurde allemaal na de troonrede van vandaag. Leven de koning! Hoera! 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 Ja, wij bespreken de Limburgse zaken uit die troonrede, als u ze al hebt gehoord, met de Limburgse algemene beschouwingen. En daar hoort natuurlijk dan ook bij een alternatieve Limburgse troonrede hier in Limburg Centraal. Prinsjesdag, de dag van duurzaamheid en termen als Brexit of dividendbelasting. Het kwam allemaal voorbij. Maar wat hebben wij dan nu eigenlijk hier in Limburg eigenlijk aan? En hoe vaak heeft u het woord Limburg in die troonrede vandaag gehoord? Niet zo heel vaak misschien, gaan we het daar uitgebreid over hebben. En wat zijn eigenlijk opmerkelijke resultaten van vandaag? En wat vindt de kiezer daar dan van? Dat is een interessant onderzoek dat vandaag is gepubliceerd. Als je het bijvoorbeeld hebt over de economische groei, daar werd vandaag veel over gesproken. De economische groei van Nederland, het gaat heel erg goed. Maar de kiezer zegt eigenlijk, ik merk daar niks van. 49% maar liefst zegt eigenlijk, ik heb daar heel weinig voordeel van. Of een groot deel van Nederland komt nog nauwelijks rond. Of 49% heeft helemaal geen goede verwachtingen eigenlijk van die economische groei. Dat is toch raar, hè? Het vertrouwen in het kabinet Rutte 3 is niet zo heel erg groot, zo blijkt. 49%, de helft zegt, ik heb daar niet veel vertrouwen in, die club. En als je het over Rutte zelf hebt, de minister-president, 2/3 van de ondervraagden zegt, premier Rutte, die vertrouw ik niet. Toch een groot probleem gaat dat misschien wel opleveren voor dat kabinet. Waar hebben mensen dan zorgen over? Dat is geen grap, is echt waar, over de zorg. 60% van de mensen zegt, wij zijn bang dat onze zorg danig achteruit gaat. Terwijl toch vandaag 5 miljard euro werd beloofd voor die sector, de zorg. En 89% maakt zich ook zorgen over het afschaffen van die dividendbelasting. Is er namelijk gewoon tegen. En toch wordt dat, als het aan Rutte ligt, gewoon doorgezet. Interessant debat gaat het nog opleveren. Tot slot dan verduurzaming. Nederland is misschien toch wel groener dan heel veel mensen aannemen. Want 60% van Nederland zegt eigenlijk, Nederland moet koploper worden als het gaat om duurzame economie. Een groen Nederland dus. Goed, het gaat dus goed met Nederland. Dat heeft de koning vandaag heel vaak tegen ons gezegd. En iedereen moet daarvan mee profiteren. Meer mensen moeten concreet merken dat het goed gaat. Thuis, op het werk en in de wijk. Mensen moeten ook weer voelen dat de politiek voor iedereen is. Ja, we gaan erover praten, want aan tafel zitten gasten vanuit verschillende invalshoeken, sectoren die over mee kunnen praten over Prinsjesdag en wat er vandaag besproken is. Bijvoorbeeld, we krijgen er allemaal hiep hoera, 500 euro bij. Christine van Basten, burgemeester van Beek. Is het geld al besteed of niet? Nog niet. Gaat besteed worden? Absoluut, absoluut. Ja, even kijken hoeveel het precies gaat worden. Ja, dat scheelt natuurlijk ook nog een keer met je gezinssamenstelling. Ja. Heeft u vandaag voor de buis gezeten? Ik heb de troonrede gezien inderdaad. Ja, en is dat ook een vast ritueel? Prinsjesdag, 3e dinsdag in september, moet ik kijken? Nou, moeten niet, maar als het enigszins kan, dan kijk ik altijd. Het is toch altijd een hele leuke happening ook. En dat gaat verder dan de pastelkleurige jurk van Maxima? Ja, ze ziet er altijd heel erg charmant uit, maar ik heb er wel alles in iets mooiers gezien. Ja. CV? Over de jurk van Maxima? Ja. Daar moet ik iets over zeggen. Ja, zeker. Prachtig. Ja? Ik vind het een mooie vrouw, ja zeker. Ja. En de pastelkleurige jurk mocht jouw goedkeuring wegdragen? Ik heb er echt een ballenverstand van. Oké, ik ga er niet meer over beginnen. Huub Nareks, namens de Limburgse Werkgeversvereniging, daar ben je directeur van. U zou eigenlijk vandaag in Den Haag zijn. Want is dit een feestje waar je ook als Limburgse werkgeversorganisatie bij moet zijn? Ja, dat is wel een happening waar we altijd bij zijn. We zijn er vandaag ook bij, alleen niet ik in persoon, maar andere mensen die LBV vertegenwoordigen. Je treft er de politiek, je treft er de beleidsmakers en je geeft Limburg ook een gezicht. Ja. En het was natuurlijk vanuit economisch perspectief was het de Goed Nieuws Show. Het werd niet vaak genoeg benadrukt hoe goed het met ons gaat. Ja, ik heb daar wat reserveringen bij. Ik denk inderdaad dat het goed gaat. Ook economisch gaat het goed. Maar dan lijkt het net alsof het zo goed gaat dat alles kan. Dat iedereen cadeautjes moet hebben, dat zit er gewoon niet in. Ja. Ik moest ontzettend lachen, want de koning zei de hele tijd dat het ontzettend goed met ons ging. En toen dacht ik, toen ik net zo ver was dat ik dat dan ook maar ging geloven. Toen kwam de minister van Financiën, die vooral zei dat we op moesten passen dat het binnenkort ook wel eens afgelopen kon zijn met het goede nieuws. Ik vond het toch wel een schizofrene middag. Ik denk wel dat het terecht is. Ik denk, weet je, als je denkt dat je er bent, ben je er geweest.
Dus je moet voortdurend aan de bak. Je moet nooit op je lauweren gaan rusten. Je moet voortdurend scherp blijven zeilen. Het is economie. We zitten in een internationale economie. Er is concurrentie. Je moet voortdurend scherp blijven. Dus ik vond die opmerking van Hoekstra van de Kwart terecht. Ja, getuigt er wel van realisme. Ja. Het realisme is omdat we nou eenmaal afhankelijk zijn van geopolitieke situaties. Dat we hem niet in de hand hebben. En wij varen mee op de golven van de wereldeconomie. Werd allemaal gezegd vandaag. Je zou voor minder de tv uitzetten. Maar dan toch dat mensen ook misschien het gevoel hebben van waar zijn we nu eigenlijk aan toe? Dat bepleit ook een beetje waarom zoveel mensen dat helemaal niet vertrouwen, al die positieve geluiden. Ja, ik weet niet of dat nou alleen met deze troonrede te maken heeft of meer in het algemeen een soort gevoel van onbehagen jegens de politiek. En ik denk dat dat vooral op rijksniveau heel erg speelt. Hè. Daar staan toch de kranten van vol. Op rijksniveau? Op rijksniveau. Super grappig dat u dat zegt als burgemeester natuurlijk. Ja, uiteraard. Op lokaal niveau. Het speelt lokaal. Jullie hebben bij L1 zelf volgens mij in februari een onderzoek gedaan. Ja. Ik geloof dat de lokale politiek een 4,7 kreeg. Overigens was Beek daarin koploper. Beek is koploper, dat moeten we erkennen. En daarbij komt dat in de burgemeester heeft men in het algemeen sowieso het allermeeste vertrouwen. Dus. Ja, ik moet het noteren en ik moet het even van u aannemen. Maar de redactie kijkt mee, misschien krijg ik daar nog een correctie op. Ik kan me ook wel iets bij voorstellen. Maar het is wel interessant. Het vertrouwen eigenlijk in de politiek, goed dat u het even aansnijdt. Want daar was natuurlijk wel een belangrijk punt vandaag. Veel mensen geven eigenlijk aan, het zal wel wat de koning zegt, maar ik merk het zelf niet. Ik geloof het niet meer. Het geloof in de politiek, meer en meer is dat in het gedrang geraakt eigenlijk. Ja, ik denk er zit een cognitieve kant aan en een emotionele kant. Ik denk als je kijkt naar de cijfers, werkloosheidscijfers zijn beter dan ze sinds 2001 zijn geweest. Koopkrachtontwikkeling positief. En toch zit er een soort onbehagen, iets van geen vertrouwen hebben. Ik denk dat hangt van een aantal factoren af. En één daarvan is de competentie. Zijn die mannen en vrouwen die het moeten doen, zijn die geschikt daarvoor? Nou ja, we moeten aannemen dat ze competent zijn. En, dan komt er een tweede, is integriteit. Aha. En ik denk, er is zoveel politieke schandalen, zoveel ellende. We hebben zoveel meegemaakt ondertussen, dat vertrouwen in die politiek, als die integriteit niet meer goed zit en de authenticiteit niet geloofd wordt, dan gaat het bergaf. Ja, en nu kun je je afvragen, is dat überhaupt dan te herstellen? Dit is een nieuw kabinet, zit er net een jaar. Ja, duidelijke taal spreken en nakomen wat je belooft. Dat is de grote handicap van de politiek geweest de afgelopen jaren. Je belooft dingen, je komt ze niet na. Hoe lang zitten wij nu als werkgevers dan, spreek even namens de werkgevers, te wachten op dat we een soepeler ontslagrecht krijgen. Dat we loondoorbetaling bij ziekte. In Nederland is dat 2 jaar, omringende landen 6 maanden. Ja, dat gaan we aanpakken. Het staat er ook vandaag weer niet in. Dan kan ik boos worden. Het is beloofd, regeerakkoord gaan we doen. Gebeurt niet. Ja, nu wordt gezegd bij de behandeling volgende maand, geloof ik, van arbeid in balans. Daar komen we aan de orde. Zei Koolmees in ieder geval vandaag. Ja, dan moet je daar maar weer op hopen. Maar het geduld raakt op. Maar ook dat is toch politiek. Uiteindelijk, je kunt veel beloven, maar het is toch water bij de wijn doen. In tijden van verkiezingen wordt er veel beloofd. Dan denk ik, wordt er een coalitie gesmeed en is het water bij de wijn. Dan kan je niet altijd meebewegen. Is misschien de verwachting van de kiezer misschien wel veel te groot. Ja, ik denk ook dat het iets is wat altijd terugkomt. Het vorige kabinet was ook het kabinet waar het minste in vertrouwen in hebben gehad. Die Partij van de Arbeid was gedecimeerd Dus het is ook, we zijn ook een beetje een land van zeurders die altijd wel een regering graag de nek om willen draaien. Maar ik denk dat op dit moment, als je nou echt naar de directe cijfers die jij net liet zien kijkt, volgens mij hebben het gas in Groningen heeft Wiebes en het kabinet geen goed gedaan. En die dividendbelasting, daar heeft allebei een heel groot gevoel aan dat je bedrijven zonder een gezicht gaat helpen en mensen met een kleinere beurs met een gezicht in de kou laat staan. Want dat is een beetje de mensen, zeker met een kleine portemonnee, hebben het gevoel van dit is een kabinet, zit er eigenlijk alleen maar om die grote bedrijven te plezieren. Ja, en dan heb je ook nog eens Rutte die een imagoprobleem natuurlijk krijgt, omdat hij al zo lang ontzettend daar zit. En alle problemen glijden als water langs een vette eend ervan af. En ik denk dat speelt er ook mee, wat Sander zegt, het lijkt alsof iedereen zit te zuur, je zegt het ook. Het gaat best goed, net alsof als het goed gaat, dat iedereen wil mee profiteren en de claims en de eisen groter worden. Want ook voor ondernemers, de vennootschapsbelasting gaat wel omlaag. Ja. We hebben lang niet meer meegemaakt die nu echt verlaagd wordt. Het effect
heb je natuurlijk pas volgend jaar, wanneer wordt die ingevoerd? Over 2 jaar. Dus dat duurt dat eigenlijk na. Nu wil iedereen scoren, nu wil iedereen vangen. Nou, ik zou er toch ook wel een positief tegengeluid tegenover willen stellen. Ja. Want tuurlijk, hè, de mensen die klagen, die krijgen ook de meeste aandacht. Maar ik denk dat een heel groot deel van de bevolking niet klaagt. En wel heel realistisch is. Ik zag vanmiddag bij jullie op de website, jullie ook volgens mij een aantal kinderen hebben gevolgd terwijl ze de troonrede waren aan het kijken. Ja. En die kijken dus op een hele andere manier naar zo'n verhaal. En die halen precies die dingen eruit wat hen aanspreekt. Dus helemaal niet over die politieke thema's en over vertrouwen. Maar dat ging over de zorg, dat sprak ze aan. En duurzaamheid en veiligheid. En dat het goed was dat daar nu geld naartoe ging. Ja, en dat zijn toch thema's, denk ik, die ook de gemiddelde burger ook gewoon raken. En omdat ze dat gewoon in het dagdagelijkse gewoon mee in aanraking komen. En er gaat gewoon heel veel goed. Alleen, misschien is dat niet nieuwswaardig genoeg. Ik weet het niet, maar ik denk dat er ook heel veel tevreden mensen zijn. Ik denk dat er heel veel mensen blij zijn dat ze in Nederland wonen. En ook vooral heel blij zijn dat ze in Limburg wonen. Oké. Ik ga eerst naar de koning. Mag dat? Mogen we we moeten even naar de koning. Hij heeft tot zijn best gedaan vandaag. Zijn majesteit, vandaag met de troonrede, sprak inderdaad over die economische groei en over een historisch laag bijvoorbeeld werkloosheidscijfer. De regering wil dit sterke land nog beter maken. De economische voorwaarden zijn daarvoor aanwezig. In 2019 groeit de economie voor de 16e jaar op rij. Naar verwachting neemt het nationaal inkomen volgend jaar met 2,6% toe en bedraagt het overschot op de rijksbegroting 1%. Ja, dat zijn ronkende berichten inderdaad. Dat gaat goed. Feitelijk zeggen de cijfers iets anders dan wat mensen wel aannemen. Dat is, je zegt terecht, misschien wel terecht, dat mensen ook gelukkig zijn of wel vertrouwen hebben. Gelukkigste land ter wereld, hè? Ja. Nederland. Ja. En ik denk echt dat we daar in Limburg echt met 1-0 voor staan in Nederland. Ja, dus zijn wij in Limburg gelukkiger dan in de rest van het land? Ja, ik vind ik wel. Ik denk dat we. Ik vind het echt een voorrecht dat ik hier mag wonen en werken. Ja. Maar dan zegt u eigenlijk dat die cijfers die Sander aan het begin van de uitzending liet zien, u vindt ze zeuren een beetje? Nou, ze zeuren een beetje. Er zullen altijd mensen zijn die ontevreden zijn. Maar er zullen heel veel mensen die gewoon denken van, ik vind het allemaal wel prima. Die gaan helemaal niet dat soort enquêtes invullen. Ik zie dat ook bij gemeentelijke enquêtes. Dat heel vaak de mensen die... dus de mensen die willen zeuren, die vullen de enquête in. Vaak wel. Nee, maar we hebben ook een aantal serieuze uitdagingen. Als we op de arbeidsmarkt dat is ook zo. Maar dat wordt onze volgende crisis, denk ik. En dat we de mensen niet kunnen vinden. En dat bij ons frustratie voor mensen die wel willen werken en toch niet lukt, naar de 50-plussers kijkt. Dan hebben we best nog heel wat te doen. Ja. En als het op de arbeidsmarkt niet lukt, bedrijven, instellingen kunnen de mensen niet vinden ze moeten hebben. En kijk even naar onderwijs. Kijk naar de leraren dan. Hè. Kijk naar agenten. Kijk naar de zorg. De druk wordt alleen maar groter omdat de mensen niet gevonden worden. En de kwaliteit holt achteruit. Er staan dadelijk leraren voor de klas van jou en mijn kinderen die niet eens gekwalificeerd zijn om er te staan. Omdat er gewoon absolute noodzaak is om de uren gevuld te krijgen. En ik denk dat daar inderdaad heel terecht wel een gevoel van dat onbehagen ook vandaan komt van de gemiddelde burger. Ja. Want dat zien ze dus in hun dagdagelijkse. Dat is zichtbaar. Van hoe gaan we dat oplossen met z'n allen? Zijn dat de grote Limburgse uitdagingen? Hoor ik dat ook meteen die vertaalslag voorbij komen? Ja, Limburg heeft wel een aantal hele grote. Dus de arbeidsmarkt is denk ik voor Limburg op dit moment wel nummer 1. Ja. Dus de juiste mensen vinden in de techniek, in de zorg, transport en logistiek. Maar ik hoor ook bij jullie zeggen, bij jullie jaarcongressen, we vinden ze bijna niet meer. Of er zijn mensen misschien wel die nog in de kaartenbakken zitten, maar die we misschien niet kunnen bemiddelen op dit moment. Nou, ook. Maar daar hebben we een initiatief genomen, samen overigens met de UWV, ook met sociale diensten, vanuit LWV bij elkaar gaan zitten. Jongens, wat kunnen we beter doen? En een van de aspecten, je noemt het de kaartenbakken, dat wij niet in kaart hebben gebracht welke mensen, welke kwaliteiten, affiniteiten of waar hebben ze gevoel mee dat ze los van de diploma's zouden kunnen of willen doen. Ook wij werkgevers moeten de spiegel kijken. We hebben te lang gevraagd naar diploma's. We zijn ondertussen lang aangelaten. We moeten kijken, joh, wat is jouw interessegebied? Ja. Waar ben jij? Wat vind je? Dus voor de duidelijkheid, we hebben nu over de mensen die in die zogeheten kaartenbakken zitten, die we nog niet bemiddeld hebben, die hebben nog geen baan. En die hebben we eigenlijk een beetje laten zitten. En nu is het misschien het moment daar om te kijken, wat kunnen we nog wel uit die mensen halen? Het zijn niet alleen de kaartenbakken, het zijn ook de mensen die gewoon we hebben veel te weinig in kaart wat de kwaliteiten van die mensen die nog niet participeren, wat die kunnen. We hebben een plan ingediend bij de provincie. Dat heet Door Inzicht aan de Slag. Hebben jullie over bericht.
Dan wachten we nog op goedkeuring om 7.350 mensen dusdanig in kaart te brengen dat ze meteen bemiddelbaar zijn. Dus ja, mouwen op stroop aan de slag. Maar het is ook vooral een mismatch op die arbeidsmarkt. Want er zijn ook heel veel... Er is altijd zo'n beeld, hebben mensen uit de kaartenbak, ze zijn allemaal laag opgeleid en daar is iets mee. Nou, dat zal vast en zeker voor een deel van die mensen ook gelden. Ja. Die zitten er niet voor niks in. En die hebben dus ook... Dat is ook echt hun achtervang. Maar er zijn ook heel veel mensen die gewoon nu niet aan de bak komen, omdat ze in een bepaalde hoek zijn opgeleid. En de markt vraagt nu om iets compleet anders. En dat vraagt vervolgens ook weer iets van de ondernemer. Van ben je bereid om mensen die misschien in die richting zijn opgeleid, hoog opgeleid, om die om te scholen, bij te scholen naar iets waar jij vraag naar hebt. Ja. Is dat misschien juist wel de grote uitdaging, misschien wel overkoepelend? Want minister Hoekstra zei vandaag bij de presentatie van de cijfers, juist de mensen als ze weer aan de bak zijn, dat bevordert hun geluksgevoel. Ja, want het is niet alleen maar je centen, maar je hebt ook een sociaal leven door je werk. Ja. Als we al die mensen weer aan het werk krijgen, dan hebben mensen ook meer vertrouwen, voelen ze zich beter en dan gaat het over het algemeen met het land goed. Dus dat is de grootste uitdaging om iedereen aan het werk te krijgen. Ja, tuurlijk. Ja. Ook de inclusiviteit, ook de verantwoordelijkheid van de maatschappij. Ook van werkgevers, ook jongeren of mensen met een beperking. Ja. En dan mag ik wel zeggen dat Limburg het beste doet van alle provincies. De 3 arbeidsmarkten. Ook wel het beste, jongen. We gaan wel als een speer. Het is waar. We gaan als speer. Spijt me, het is waar. Ja? We hebben de beste cijfers van het helpen mensen met een beperking in het arbeidsproces te krijgen. Scoren wij het beste van heel Nederland. Nou, dat mag ook gezegd worden. En dat is echt hoor. Ik denk dat de koppeling tussen werk en zingeving of bestaansrecht in je leven vinden heel erg. We hebben in het theater een voorstelling gemaakt met de Emma Schoenenfabriek, waar heel veel mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt werken. En als je ziet wat voor een positie, een baan in het dagelijks leven. En een serieuze baan waarin je serieus wordt genomen en echt bij een bedrijf werkt wat winst maakt. Dat is ongelooflijk belangrijk. En veel meer dan ik ooit had kunnen vermoeden. Ja. Je dacht, bij hele... Maar ook hier speelt weer, daar gaan een aantal dingen weer heel erg goed. Er is een subsidie op praktijkleren. Dus ook wel jongeren uit het speciaal onderwijs geholpen worden door het bedrijfsleven. Om 5 dagen in de week aldoende op de werkplek ervaring op te doen. We hebben dit jaar 100.000 mensen in die positie dat die geholpen worden. En nu praat het kabinet over het wellicht afschaffen of het reduceren van die subsidie. En dan denk je, ja jongens, nou gaat er iets goed, het werkt, ga daar nog mee door. Oké. Werkgelegenheid. Misschien wel een rode draad, belangrijkste punt. Ik zie trouwens, jij hebt ongelooflijk veel aantekeningen. Ja. Heb jij vandaag met een boekje gewoon voor de, voor de buis gezeten? Ik ga alles opschrijven. Ik had inderdaad mensen, extra geld, mensen met achterstand tot de arbeidsmarkt. Dus ik wel. Want ik ben natuurlijk, ik heb alleen maar verstand van mijn eigen baan. Dus ik moest echt bijscholen vanmiddag. Maar wacht even, de cultuur, kom eens op. Cultuur werd wel even genoemd. Hè? Ja, daarom. Exceptioneel. U doet mee. U doet mee. Ja, heb het woord Limburg vandaag ergens nog wel gehoord? Nee, niet gehoord. En het schijnt zat er in de Limburgse minister-president in de troonrede. De naam van de eerste minister-president was blijkbaar een Limburger. Dat begreep ik. Beerbroek? Nee, ik heb niet gehoord. Het zou kunnen. Oké. Maar dat weet ik niet. Nee, verder geen Limburger. Goed, maar het is wel... Er zitten wel veel dingen, de extra geld voor erfgoed en zo, daar kunnen we wel miljoenen weghalen, denk ik. Ja, daar zat heel veel geld bij erfgoed. Ik heb dat wel ook voor jullie opgelijst, waar de provincie geld kan. We komen daar zo op. Ik wil toch even naar dat Limburg-gehalte gaan, want we dachten ook, de troonrede gaat natuurlijk niet over provincies, het gaat over overstijgende zaken, over provincie-overstijgende zaken. En toch, de Limburgse beschouwingen hebben we hier aan tafel. Dat moet ook wel vooraf gegaan worden, feitelijk door de alternatieve Limburgse troonrede. En dus vroegen wij daarom aan de cabaretier Raymond Clement om naar voren te komen. Raymond, kom erbij. De alternatieve Limburgse troonrede. Het is aan jou. Goedenavond, dames en heren. Geachte kijker. Voor u zal zich voltrekken de alternatieve troonrede. Waar normaliter de koning het woord voert, zal hier de nar zich tot u richten. De nar. Als de koning depressief is, moet de nar op zijn woorden letten. Als de nar depressief is, zit hij de volgende dag bij het UWV. De troonrede in een tijd van the Internet of Things, real-time en direct feedback. Dat maakt de troonrede een artefact, een anachronisme. De koning leest voor uit andermans werk ruim voor de troonrede geschreven. De inhoud is als de miljoenennota gelekt. Den Haag is lek. Men sopt op het Binnenhof en sommige Kamerleden letterlijk.
Een real-time troonrede. De nar recht zijn de narmuts, real-time. Op het moment dat ik deze troonrede via het signaal naar u breng, sta ik in rechtstreekse verbinding met de redactie van L1, die direct corrigeren op onwaarheden, inconsistenties of nieuwe inzichten. De troonrede kijkt vooruit. Blikt op wat was en wat tracht aanbevelingen te doen voor een beter land, let wel in het land van de nar. Dus geachte leden der Staten-Generaal, geachte burger, van eender gender als neutraal. Daarbij vergeet ik uiteraard een woord van welkom aan alle confessionele, non-confessionele, atheïsten, andersgelovigen, sectaristen, het spaghetti-monster, de carnavalsvereniging van Genhei en Michael Hemels, die we niet in een van de voorgaande categorieën wisten te krijgen. Het gaat goed met Nederland. We zijn over het algemeen redelijk tevreden, maar niet met elkaar. Met ik gaat het goed, maar met ons gaat het redelijk beroerd. De economie groeit en we stevenen af op de volgende neergang van de economie. Niet om nu elke crisis meteen de bankaire wereld te verwijten, maar het is wel typisch dat een herhaling in de conjunctuur de varkenscyclus genoemd wordt. Het gaat goed. De partij Denk zal worden gevraagd volgend jaar een andere naam aan te nemen in het kader van misleidende reclame. Thierry Baudet zal binnenkort worden uitgezet als uitgeprocedeerde pianist naar Duitsland. Die hadden nog iets goed te maken. Die schaffen das, aber auch nicht mit in Thierry Baudet. Geert Wilders zal volgend jaar uitgebreider beveiligd worden, nu ook tegen zichzelf. Het gaat goed met Nederland. De inkomensverschillen worden kleiner. De inkomensverschillen worden groter, maar de regering heeft ervoor gekozen om dit niet meer te publiceren en hier geen aandacht meer aan te schenken. En goed nieuws dit jaar voor alle singles. Als Pechtold een vriendin weet te krijgen, kan het iedereen lukken. Het gaat goed met het milieu. Rutte heeft het milieu nog recentelijk gesproken. Excuseer, het gaat goed met Rutte en zijn milieu. Dat heeft zijn eigen omgeving hem recentelijk nog verteld. Want de gaskraan in Groningen gaat dicht. Zelfs Den Haag vindt nu dat wij Groningen voldoende hebben uitgemergeld. Er kunnen maatregelen genomen worden die de consumptie moeten afremmen. Zo zal in het jaar 2019 Big Benny zijn optredens ook niet meer mogen beginnen met gas. Overal in Nederland komen zonnepanelen. Op overheidsgebouwen, scholen, particulieren, op de rug van Labrador Retrievers, op de plank voor het hoofd van Dion Graus. Overal komen zonnepanelen. En deze laatste krijgt een extra karretje voor de batterijen voor de grote dagproductie. Alleen zullen alle bomen moeten verdwijnen uit het straatbeeld en ver daarbuiten. Het gaat namelijk om de productie. Elke zonnestraal moet worden gevangen. Elke bundel zon telt. Alles in het licht van de CO2-reductie. Kijk, dat bomen de belangrijkste CO2-afbrekers zijn, is niet relevant. Het Maastrichtse provinciehuis gaat namelijk over op energie uit water. Als dan nog iemand tijdens het collegevergadering nog iets te zeiken heeft, kan Malberg energie-neutraal overdag de was doen. De Sinterklaasdiscussie is eindelijk beslecht. Sinterklaas is weer welkom in het land en zal zich realiseren dat toch in Nederland ieder elkaar de Zwarte Piet toespeelt. En de regering zal maatregelen nemen tegen onnodige discriminatie en uitsluiting. Want witwassen mag vanaf volgend jaar gewoon weer zwart. Het aantal vermogensdelicten is de afgelopen jaren afgenomen. Daar zitten de cijfers van de ING-bankdirectieleden nog niet bij. De cybercriminaliteit echter is toegenomen. De eenvoudige verklaring hiervoor is dat mijn schoonmoeder vorig jaar een PC gekocht heeft. En haar gebrek aan vaardigheden grenst aan het criminele. In haar verdediging moet ik wel melden dat ze inmiddels 15 aanslagen per minuut weet te halen. Dat zijn er nog altijd meer als Al-Qaeda. Het gaat voortreffelijk met de provincie Limburg. Provinciale staten die starten een uitgebreide campagne om ook de Limburger ervan op de hoogte te brengen dat het heel goed gaat. De middelen die worden vrijgemaakt, die komen uit het budget van de sociale agenda en de infrastructuur. Dan maar minder wegen en minder infrastructuur. Want hoe slechter de wegen en de infrastructuur, hoe minder mensen snel kunnen komen klagen op het provinciehuis. En laten we wel wezen, met een uitkering zou je toch eigenlijk geen auto mogen hebben. Limburg vierde in 2015 haar 200-jarig bestaan. Het ontstaan van Limburg in het Koninkrijk der Nederlanden. En in 2017 vierde Limburg haar 150-jarig bestaan, de uitstap uit de Duitse Bond. In 2 jaar verloor Limburg 50 jaar van haar bestaan. In 2019 zal Limburg nog maar 25 jaar bestaan en een afbouwregeling naar 0 zal worden ontworpen tot 2021. Want in 2022 zal Limburg niet meer bestaan. En is er ook meteen een einde gemaakt aan het vermeende minderwaardigheidsgevoel van de Limburger.
Dit is het niet meer bestaan van Limburg. Is de enige manier om er zeker van te zijn dat Jos van Rij niet meer zal terugkeren in de Limburgse politiek. Naast de laaggeletterdheid zal de overheid een offensief inzetten tegen de halfgeletterdheid. Een grotere bedreiging dan het analfabetisme. De laaggeletterde zal bij twijfel zeggen: ik weet niet waar het over gaat. De hooggeletterde zal zich realiseren dat het zijn vakgebied niet is en dan zal er het zwijgen toe doen. De halfgeletterde heeft een mening. Deze aanpak tegen de halfgeletterdheid kan een fors effect hebben op gebruikers van Twitter, columnisten, cabaretiers en presentatoren van talkshows. Ik wens u wijsheid, ik wens u wijsheid van de knipoog, ik wens u humor en relativering. Mogen God of wie u dan ook lief heeft u bijstaan. Leven de nar! Ja, dat is schitterend. Kunnen we dit niet misschien ieder jaar doen in de Ridderzaal? Wordt het nog een stuk aantrekkelijker. Dank u wel, Raymond Clement. Maar 4 man publiek hebben, arme ziel. Ja, nou, dat is toch wel meer kijken, hoop ik. Nee, PSV speelt. Kijk, niemand. Hou je mond dicht. Oké, we gaan even over Limburg, want daar hebben we het natuurlijk lang over gehad. Ook over een onderwerp dat de koning ook wel vandaag aansneedt. Is dat de gemeenschap ook samen moet gaan werken. Dat iedereen ervoor verantwoordelijk is, dat ook iedereen mee gaat doen. Dat is zijn boodschap. Leven we in Nederland wel voldoende met elkaar en niet te veel naast elkaar? Een steeds beter land is niet vanzelfsprekend, maar vergt permanent onderhoud en vernieuwing. Vertrouwen in de toekomst is werk en uitvoering. Bouwen aan een hechte samenleving gaat iedereen in ons land aan. Ja, er was oprechte zorg, werd ook door meerdere partijen ook na afloop meteen gedeeld. Hebben we dat gevoel ook dat de samenleving steeds meer uit elkaar wordt gedreven? Nee, ik zie je bijna wegtrekken. Nee, ik denk dat dat ook weer is waar we gewoon heel goed in zijn in Limburg. Ja? Misschien ben ik hier de good news show aan het geven. Maar ik vind echt dat we... Kijk alleen al eens naar het verenigingsleven hier in het Limburgse. Daar zijn we toch uniek in. Ook provinciaal beleid richt zich helemaal op het... hoe mooi het hier is om te werken en te wonen. Daar is ook gewoon alles op ingericht. En doet daarom ook dan iedereen mee? Want daar gaat het om. Want ook ondanks verenigingsleven, dan zijn toch mensen uit achterstandswijken die samen moeten werken dan met mensen die weer hoog opgeleid zijn en heel veel geld verdienen. Ja, maar we kunnen daar ook wel weer heel erg ingewikkeld over gaan doen. Maar uiteindelijk is het aan het individu om gewoon inderdaad op zijn telefoon te pakken en zijn moeder te bellen. Wat ik dadelijk wel even moet gaan doen, bedenk ik me nu. Maar ook die buurvrouw die je al 2 dagen niet hebt gezien, dat je even ze aanbelt. Dat is wat de koning feitelijk zegt. Ieders eigen verantwoordelijkheid om iedereen mee te laten doen. Ja, dus ik zou wel denken dat Limburg dat goed doet. Dat doen wij toch hartstikke goed. En ik denk met het duurwoord heet het inclusiviteit. Hè? Iedereen laten meedoen. De voorbeelden die we net noemden. Participatiewet of jongeren met een beperking. Dat zijn voorbeelden waar wij het al goed doen. Ja. Maar we moeten het wel nog veel beter doen. Want vooral die eenzaamheid, wat hij ook benoemde in zijn troonrede. Volgens mij gaf hij aan 75%, dacht ik. Hè? Van senioren 65 plus voelen zich vaak eenzaam. Ja, dat vind ik, dat komt dan wel binnen. Ja. Dat komt echt binnen. En dan is het moment dat hij zegt, ik ga mijn moeder bellen. Cultuur, tot slot. Werd benoemd. Zullen we even luisteren naar wat zijn majesteit daarover zei? Ja. Erfgoed en cultuur laten ons zien waar we vandaan komen, houden ons een spiegel voor in het heden en zijn zo van grote betekenis voor de toekomst van ons land. Het budget voor cultuur stijgt met een bedrag dat oploopt naar €80 miljoen per jaar vanaf 2020. Daarmee komt er meer ruimte voor nieuw artistiek talent en wordt het mogelijk dat alle kinderen tijdens hun schooltijd een museum bezoeken. Ruimte voor artistiek talent. Goed, hè? Kijk de artistiek leider van het toneel Maastricht aan. Ja. Je kunt gaan aantrekken. Nou ja, het allergrappigste was, dit wisten we al. Eigenlijk is die maatregel al in 2017 was dat al bekend. En in 2018 waren we al trapsgewijs, hadden we wat extra gekregen. Maar de allerbeste grap vind ik eigenlijk, in 2013 is er, ik geloof 326 miljoen aan directe en indirecte budget eigenlijk weggehaald bij de kunst en cultuur. En nu krijgen we er dus ook nog in stapjes gefaseerd 80 miljoen bij. Ik durf niet helemaal kat in de zak te zeggen. De burgemeester van Beek zal me niet positief genoeg vinden. Maar het is een klein beetje een druppel op de gloeiende plaat. Maar
dat het erin zit en dat we het omarmen. Dat het benoemd wordt, vind ik bijna nog belangrijker. En we hebben ook vandaag wel gehoord, dat heb ik dan weer weten te onderscheppen, waar de 25 miljoen die we dit jaar krijgen echt extra naartoe gaat. En? 10 miljoen gaat naar fondsen voor talentontwikkeling. 3,8 miljoen, en dat is echt een stokpaardje van de minister, die gaat bijvoorbeeld naar honorariumrichtlijnen voor kunstenaars. Die krijgen onwaarschijnlijk weinig betaald, vaak onder het bestaansniveau. En dat wil ze gaan rechttrekken. Ja. Ook, en de allerbeste, 1,37 miljoen bezoek voor scholieren aan het parlement. Ah, jongens, wie wil dat nou niet? Dat kost kennelijk nog geld ook nog. Dat zijn de hele dure hostessen bij het parlement. Maar misschien kunnen we dat ik ken nog wel een paar politici die doen dat gratis. Oké, nou, dat is goed. Dat kan in het gemeentehuis van Beek. Dat was een aanbod. Het gaat met bussen. Ja. Tot slot, de laatste 10 seconden hebben we hier. Gaan we gerustig slapen uiteindelijk toch met enig vertrouwen? Ik hoef het aan u bijna niet te vragen. Ja, Limburg wordt mooier. En Limburg wordt mooier. Ja, als Tom Dumoulin de Tour wint, dan... Verstappen wint Formule 1 en Dumoulin, dan gaat het allemaal goed komen. Dank voor jullie bijdrage. Tot zover Limburg Centraal over Prinsjesdag en de alternatieve Limburgse troonrede. Meer vindt u op onze website en u kunt hem ook nog nalezen op 1limburg.nl. Fijne avond. Dank jullie wel. Dank je wel. Maar sport wordt gewoon kapot gemaakt.